Max en de Maxi Monsters. Max en de Maxi Monsters. Kijk, daar zie je Max en de Maxi Monsters. Zo, hier begint het. Toen Max zijn wolfspakje aan had en kattenkwaad uithaalde. En toen hij nog meer kattenkwaad uithaalde. Toen riep zijn moeder: "Je bent een monster." En Max zei: "Ik vreet je op." En toen moest hij zonder eten naar bed. Diezelfde avond groeide er een bos in de kamer van Max. Het groeide en het groeide. Tot de bladeren van de zoldering hingen en de muren de hele wereld werden. En de zee kwam aanrollen. En met een eigen boot voor Max. En hij wegzeilde door de nacht en dag. Week in, week uit. Bijna een jaar lang. Kijk, een... Wat is dat? Nog een. Een draak of zo. Een draak is dat. Hey, ja. Hij zeilde bijna een jaar lang tot waar de Maxi-monsters wonen. Toen hij aankwam waar de Maxi-monsters wonen, stootten zij hun vreselijk gebrul uit en ze knarsten hun vreselijke tanden. En ze rolden met hun vreselijke ogen en ze lieten hun vreselijke klauwen zien. Tot Max riep: "Koppen dicht!" En ze temden door hen allemaal recht in hun gele ogen te kijken. Zonder zelf maar één keer met zijn ogen te knipperen. Zodat ze bang werden en ze zeiden dat hij de vreselijkste was van alle Maxi-monsters. En ze maakten hem de koning van de Maxi-monsters. "En nu gaan we een wild feest vieren," riep Max. Tante moet wel praten. Ja, ze zijn hier nog feest aan het vieren. Kijk, Max zit op een van de monsters. Hij is namelijk de koning van de Maxi-monsters. Ze hebben een vreselijk wild feest. "Afgelopen," riep Max. En stuurde de Maxi-monsters zonder eten naar bed. En Max, de koning van alle Maxi-monsters, voelde zich eenzaam. En wou ergens zijn waar iemand van hem hield. Heel veel. En er woei een geur van lekker eten om hem heen. Helemaal aan de andere kant van de wereld. En Max had er geen zin meer in om de koning te zijn van de Maxi-monsters. De Maxi-monsters schreeuwden: "Ga niet weg! We houden zoveel van je! Je bent om op te eten!" En Max zei: "Nee!" De Maxi-monsters stoten een vreselijk gebrul uit en knarsten met hun vreselijke tanden. En ze rolden met hun vreselijke ogen en ze lieten hun vreselijke klauwen zien. Maar Max stapte in zijn bootje, in zijn eigen bootje, en hij wuifde naar hen. Doei! En hij zeilde terug, wel een jaar lang, week in, week uit, een hele dag door. En de hele nacht. En de nacht in van zijn eigen kamer. Waar hij zijn avondeten vond. En het avondeten was nog warm. Einde. Nog een keer. Max en de Maxi-monsters. Max en de Maxi-monsters. Was het een leuk verhaaltje? Ja, maar we mogen nog een keer doen nu. Nee, het is tijd om te gaan slapen. Als we gaan slapen, doen we toch een foutje. Dan doen we altijd een foutje.